vind wel dat hij enorm naar benzine ruikt, hè? Ja, vind ik ook. Ik vind ook wel dat hij naar brandstof ruikt. Het is 7 uur 's ochtends. Ik moet een coronatest gaan doen. Ik zie dat ik nu ook de koplamp moet... Hey, niet uit te gaan. Dat is nog niet warm. Nou Jochem, ik vind het echt rijkelijk naar benzine ruiken. Ik denk dat hij een beetje rijk staat afgesteld. Ik krijg zo misselijk van die geur. Ik dacht, dit kan niet een rijke afstelling zijn. Er moet ergens een lekkage zijn. Ik denk dat dit benzine is. Ja, het stinkt. Die hele slang zit er niet goed op. Dat ik terugkom dat mijn auto half afgefikt is. Ik moet een coronatest doen. Altijd je Leatherman bij je hebben. Victorinox. Ik heb hem iets aangedraaid. Nou zit hij er weer goed op. De benzine is een beetje verdampt. Het stinkt nog wel. Dat is wel spannend. Ik ga hem even zo starten, kijken of hij niet meer lekt. Hoi. Hoi. Oké, hij zit vol benzine nu. Beetje gas geven. Van Jochem geleerd, hè? Ja, dat trilt ook als een gek. Het was gewoon losgetrild. Ik doe hem nog één kantje strakker. En nu goed op je geur vertrouwen. Nou, dat is echt wel schrik, hè, van zo'n benzinemeter. Ik werd gewoon misselijk van de geur. Ik denk, dit is een lek. En toen dacht ik, toen hij stil stond, toen rook het niet. Dus ik dacht, dan moet het iets bij de actieve deel zijn na de benzinepomp, zeg maar. Nou, er lag dus die halve benzinefilter eraf. Jesus. Maar ik ruik in ieder geval geen benzine meer. Dat is een goed teken. Ik vertrek morgen terug naar Portugal. Dus vandaag en morgen laatste hand een auto. En nu doen de linker koplamp doet het niet. Iedereen is er de hele dag te seinen. Dus ik ga er even naar kijken. Oh, mijn rechterkop. Die doet het niet. Hier zitten ook nog allemaal zekeringen. Deze rubber eraf, denk ik. Oh ja, hier komt al wat vrij. Grappig zeg. En dan, hoe moet dat eruit? Even naar de nieuwe kijken, hoe die zit. Het is dat hele ding. Dus die stekker moeten achteraf. Zo. Zo. Maar dat houdertje heb ik wel nodig. Zo. Haha. Kijk, zo'n leuk doosje met reserveonderdelen. Oh, hoe zat hij er nou om? Zo? Ja. Er zijn lampjes die je niet met je handen mag aanraken. Ik weet niet of het deze is, maar ik doe het toch voor de zekerheid. Inderdaad, proberen niet aan te raken. Stekkertje erop. Wij zich eigenlijk allemaal behoorlijk vanzelf. Dat moet haken. Dat moet haken. En dan het rubber. Er weer omheen. Ook aan de onderkant. Oh, dat is jammer.
Nou, ik heb even aan de zekeringen gemorreld en nou doet hij het weer. Dan hoef ik het oude lampje niet weg te gooien, doe ik die in het reservedoosje. Maar dan zou achter ook weer moeten kloppen. Deze doet het niet. Dus les 1, check eerst je zekeringen en ga daar pas je lamp vervangen. Maar ik was ook nieuwsgierig hoe dat moest. Hij doet het weer, daar gaat het om. Kijk, die doet het wel. Die doet het niet. Wat het leuke is van, ja, ik wist ook niet hoe ik die koplamp moest vervangen of hoe ik dat. Maar je moet gewoon kijken. Gewoon kijken en dan wijzen veel dingen zich vanzelf. Oké, zou het dan aan de bedrading liggen? Oh, was het dat? Ik weet niet, volgens mij heb ik een half slag gedraaid of zo. Ja, het is hier. Dit zat even hier niet zo lekker. Jezus. Kijk, die contacten hier achterop. Die zorgen ervoor dat het lampje gaat branden. Herpositioneren, want die zitten gewoon niet zo lekker. Oké, even contact eraf. Nu kijken. Je schuurpapier eroverheen zou ook wel helpen voor beter contact. Dit is Scotch Brite. Heb ik vandaan. Super handig. Zit op een grote rol. Gewoon een soort schuurmat. Nee, toch even iets anders. Even een stukje schuurpapier op een schroevendraaier. En dan even hier. Woe! Ik heb de stroom er nogal. Dikke vonken. Ik raakte de contactjes tegelijk aan. Met mijn schroevendraaier. Zo contacten we allebei, maar niet een beetje met de zijkant. Nou. Good enough. Klik. Hier zit zo'n lip. De rem kan ik dus niet checken. Dat vind ik heel veel. Of kan ik er een beetje doorheen kijken? Leg ik een beetje hier. Als ik nu lampjes zie. Dat kan ik dus echt niet zien. Zo. Hij is in beeld. Kijken of hij het gedaan heeft. Jullie weten het al. Oh. Kijk. Ploep. Ploep, hij doet het. Nou, mooi. Lampjes gefixt. Yes. Man, wat een avontuur was dit. Super vet. Ik heb echt super veel geleerd. Ik had het niet gekund zonder alle hulp. En vooral van de Ladaduru app. Jeetje, wat een tophulp. Dankjewel. Echt super fijn. Dit was super leuk. En ik hoop dat iemand anders er heel blij van wordt. En dan ga ik weer met een andere auto nieuwe dingetjes verhelpen en fixen. En deze leuke oude autootjes op de weg houden. Want daar zijn ze veel te leuk voor. Die nieuwe auto's zijn saai. En je kunt beter hergebruiken dan telkens maar weer nieuw kopen, toch? Vind ik.